en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrax, de enige echte. Het is zover, Feyenoord, Ajax, de klassieker vandaag. Ik ben al heel vroeg, 11 uur is het. En kijk, daar haai je hem toevallig hoor, daar haai je hem toevallig. Jij trekt toch iedereen over de balie? Nou, we gaan de metro in en dan spreken jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo! Zo, en we zijn vandaag met z'n tweeën. Dus de rest is niet gekomen. Ja, goh, ken ik dat toch ergens van? Ja, je verbaast je eigen van het ene in het andere uiterste af en toe wel eens. Ja, mensen die niet komen op de mini-meeting, mensen die niet meegaan naar Feyenoord Ajax. Hè? Denk bijvoorbeeld aan Arnhem, waar iemand op het laatste moment afbelt. Ja, je verbaast je eigen in sommige mensen. Maar het maakt niet uit. We gaan gezellig naar Feyenoord Ajax, jongens. De klassieke, ik heb er heel veel zin in. En laten we hopen op een mooie overwinning. Ja, daar komt hij hoor. Daar komt hij, de metro. Meneer de metrofapperd. Kijk, daar komt hij hoor. Centraal Station. Daar komt hij hoor, daar komt hij hoor. Daar komt hij. Overstappen op de bus naar het zo, en we zitten in de metro. Station Portugal. Ah, we zitten bij Portugal. En we zijn nu onderweg naar Rotterdam. We moeten eerst weer naar het Centraal Station, want meneer moet eerst weer wat te drinken halen. Toch tijd valt. Hij snapt het niet. Hij snapt het niet. Dus we gaan eventjes eerst even naar Straal en dan pakken we daar de tram naar de Kuip. En dan gaan we richting stadion. 1 uur zou de bus komen. Ja, 1 uur zou die bus komen van die neuzen. Dus dan zijn we wel ruim op tijd. Dus. Nou, ik spreek jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, en we staan even op die bus te wachten van die neuzen. Joost is erin nog. Josie. En wat denk je vanavond wat het gaat worden? Ik denk... Ik zeg 3-0 voor Feyenoord. Zeg ik 4-1, oké. Nou, we gaan even wachten. Ik spreek jullie dadelijk weer. Doei. Mazzel. Leuk is de baas in die kamer. Ja. Ik leid even een muziek. Dus, Hallo, I am my show. I am a Feyenoord till I die. A Feyenoord till I die. Laat me nou niet in de steek. Alleen met hoeveel is de vraag. We zullen ze laten leven. Ze zullen wel beleven. Feyenoord, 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 olé. Oh yes, yes, yes. Ja, sommige mensen gaan daar boven of boven die trappen bekijken natuurlijk. Yeah! Wij zijn Feyenoord, het grote Feyenoord uit Rotterdam Zuid. Feyenoord, het legioen, kom naar Rotterdam. We zijn voor niemand bang en komen overal. Laat je horen, onze club uit Rotterdam. Wij zijn
die hoofd? En wie bespreekt die is die hoofd? En wie bespreekt die is die hoofd? En wie bespreekt? En wie bespreekt die is die hoofd? Schrap ze op de neus en ja, zo het je me kan. Want het leven duurt maar even. Al die joden. Zo, en we zitten in de Kuip. En Joost. Ja, wat vind je ervan? Ja, een beetje koudjes. Ja, het is mooi. Het is een beetje frissies. Ja. Maar we komen een overwinning tegen die neuzen.
rij in de richting van de pijlen. Ja, oké. Okay. Kijk, party poppetje. Altijd gezellig. Altijd tof. Bezig. Waar is Ramon? Ook al weg. Ook al weg. Alleen met hoeveel is de vraag? We zullen ze laten beven. Zullen wat beleven. Feyenoord.
Jensen. Nummer 10, Tony Vlena. Met nummer 17 speelt Kevin Dix. Nummer 19, Steven Berghuis. Met nummer 21, Soufiane Al-Abbad. 28 is Jens Stoitstra. En met nummer 12, de Kuip zit in Hockey Vol. Met nummer 12, een legioen. Een legioen. En op de bank bij Feyenoord gaan zo meteen plaats nemen. Met nummer 1, Kenneth Vermeer. Nummer 22, Justin Bijlo. Met nummer 2, Bart Nieuwkoop. Nummer 12 is Sam Larsson. Ja, hè. Nummer 14, Milo Basisikoglu. Nummer 18, Mikko Nelon. Hey. Met nummer 29, Michiel Kramer. Met nummer 36, Emiel Hansson. Hansson. En met nummer 41, Israël Geertruida. Beste mensen, heel veel de klassieke de wedstrijd van het jaar. Feyenoord tegen Ajax.
de schop. Thank you.
zie. Yeah.
moet nog even een keertje een kaartje laten maken met dingen erop. Thank you.
Zo, en ik ben weer in de auto. Zo zit je dus in het stadion. En zo ben je dus weer in Spijkenisse terug. Ik zit in de auto momenteel en ik ga richting huis. Ja, jullie weten allemaal waarom. Waarom ik daarna niet meer gefilmd heb en ook niet meer bij de Kuip gefilmd heb. Het is kansloos. 4-1 verloren. Ik ben na de 3-1 ben ik weggegaan. Ik had er gewoon helemaal geen zin meer in. Ik was er helemaal klaar mee met dit wanbeleid. Want ik vind het gewoon wanbeleid. Waardeloze spelers. Ze moeten er eigenlijk maar eens even heel goed in de spiegel kijken. Om zo'n waardeloze prestatie neer te zetten. Terwijl je toch een flink geldbedrag elke maand op je rekening gestort krijgt. En dan heb je weer altijd van die randdebielen, want ik noem het gewoon randdebielen noem ik het. Die hun eigen supporters gaan uitfluiten omdat ze eerder weggaan. Ja, nou, ik heb één mededeling voor je. En dat is, ik ga wanneer ik weg graag wil en niet wanneer jullie weggaan. Als het een wanprestatie is, dan moet je kennelijk nog gaan lopen klappen en juichen. Dan moet je nog blij zijn ook dat je met 4-1 achter staat. Waardeloos. Waardeloos heb ik het. Ik heb er geen andere woorden voor. Het is echt gewoon zo'n ontiegelijke, slechte, ontiegelijk slecht en waardeloze instelling. En ik ga lekker naar huis. Ze bekijken het allemaal maar. En ze moeten maar eens even heel goed in de spiegel kijken. Als je dit soort wanprestaties neerzet. Nou, vandaar dus deze vlog. Ja, sorry, maar de score laat dit gewoon toe. Dat er zo'n einde komt aan deze vlog. Helaas, ze waren gewoon niet goed genoeg. Ze waren te slecht, te slordig, te zenuwachtig. Gewoon kloten was het gewoon. Echt kloten. Nou jongens, ik zou in ieder geval zeggen, vonden jullie ondanks alles toch deze vlog leuk? Ik heb er een beetje geknipt en geplakt. En jullie moeten maar kijken wat je ervan allemaal kijkt en wat je niet kijkt. Ik zou zeggen, doe even de blauwe duimpje de lucht in. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie morgen weer bij een nieuwe vlog. En ja, dan gaan we gewoon maar weer verder. Want het leven gaat ondanks alles gewoon door. De groetjes allemaal. En skabadi, skabadoe, skabadabadoe.